Vastelavond is een feest wat verbroedert. Vastelavond is een feest wat vroeger ontstaan is uit de notabelen van de gemeentes en de spiegel voor te halen, dus dat ze die soms toch wel eens een beetje belangrijker worden dan dat ze in feite waren. En dat spelletje, dat vind ik heel erg leuk om dat te spelen. En dat is eigenlijk een van de belangrijkste redenen waarom is dat ik Vastelavond zo'n heel warm hart draag. Ik ben Wim Peeters, bestuurslid van de Pierhaas. Ik ben verantwoordelijk voor het zaterdaggebeuren, dat is dus roets en inchecken. En volgend jaar hebben wij 1 keer 11 roets, daar zijn we erg trots op. Een heel klein feestje wat heel groot gegroeid is. En wat het belangrijkste is aan Vastelavond is, het is van, voor en door het volk, door de mensen. Iedereen hetzelfde, iedereen gelijk. En samen gewoon 3-4 dagen lekker lang leven, de lol, ook zorg vergeten en genieten van het leven. En dat is Vastelavond. Ja, en de opdracht vind ik altijd mooi. Elk jaar vind ik het altijd gevarieerd. Ja, ik ben ambassadeur van de Limburgse Vastelavond. Omdat mij de Limburgse Vastelavond flink aan het hart gaat. Het is een schoon periode om even van het dagelijkse leven af te schakelen. En dus de wereld op de kop te zetten. En natuurlijk, dat is soms gewoon Vastelavondschoot, zo'n mooi stukje cultuur. Waar zoveel vrijwilligers mee bezig zijn. Dat, dat wil ik heel graag supporten. Ja, Vastelavond, ik ben niet direct altijd aan de Vastelavond, maar ik vind het wel altijd wel leuk om naar te kijken. Ik ben zelf, vroeger wel veel met de Vastelavond bezig geweest. En ik geef het wel een vrij warm hart toe. Wij vinden carnaval leuk, omdat we dan lekker feest kunnen vieren. Hallo!